prijzen in deze rubriek. En dat betekent dat Dominique in het klassement lopen naar een gedeelde tweede plaats gaat. Helemaal aan de leiding Julia Gilas met Siverdi. En ook een voorlopige eerste plaats voor Maaike Koopmans met Soraya. Startnummer 38, de volgende combinatie uit Zweden, nummer 560. En dat is Felicia Hultberg en Winston. Geweest in miljoen maal uniek. For Sweden, number 560. Paula de Jong en Oswedes Unalina. De randpunt in 26,80 de vet. 8 points, that is 76.81. Door met de Spaanse rakker Antonio Mendes a la Sagasti tijdens de workshop Montenegro. Dat is een zoon van Cartago en Gouda. Zo, dat is zo gaat door naar de garage. Felicia Hultberg en Winston. Applaus. Well done, clear out in time. Well, voor de Jumbo.